Tegenwoordig hoor je vaak genoeg in andere talen op de universiteit. Maar waar laten we al deze buitenlandse studenten bij de krappe woningmarkt? De studenten vinden dat ze vaak te veel huur betalen en dat er achterstallig onderhoud is aan de woningen. Ook zijn de huisbazen vaak slecht te bereiken en zijn ze soms ook echte afzetters. Dezelfde internationale studenten hebben een petitie online gezet, waarin ze de gemeente Groningen oproepen om hier iets aan te doen. The rooms there were pretty expensive. I didn't expect to pay so much money for a room while also sharing it with another person. I personally paid 300 euros and I shared a room with another girl and we shared a kitchen and a toilet with 10 other students. So I think it's pretty overpriced. And a lot of students find this a big barrier in finding accommodation here in Groningen and are not fully satisfied with what do they receive. De internationale studenten die zitten natuurlijk in dezelfde huizenmarkt als de nationale studenten. Alleen die hebben nog een paar nadelen en dat is dat ze de taal niet spreken, ze kennen hun rechten niet. Als er iets misgaat kunnen ze ook niet even naar hun familie terug waar ze worden opgevangen. En daardoor worden ze gewoon veel harder getroffen nog door de misstanden nu op de kamermarkt dan de dan onze eigen nationale studenten. De petitie op internet is tot nu toe een succes en werd alleen al op de eerste dag meer dan 300 keer getekend. De petitie wordt volgende week bij de wethouders Jannie Visser en Dich Ista aangeboden. Wat we daarmee willen bereiken is dat er een groepje van mensen komt, een doetank met mensen uit de gemeente, van de universiteit, studenten en huisbazen, die ook daadwerkelijk voor aanstaande september concrete verbeteringen gaan implementeren in de huizenmarkt. De studenten hebben naast de petitie de klachten gebundeld in een rapport, waarin ook de oorzaken en de oplossingen voor de slechte studentenhuisvesting genoemd worden. Deze zal samen met de petitie overhandigd worden aan de wethouders.